In de Frieske sporthal met asielziekers in Warkum en Kolm is de bestorming van een sporthal met vluchtelingen in Woerden het gesprek van de dag. 20 in het zwartkleide malië met bivakmutsen op hebben in Woerden een sporthal bestormen met 150 vluchtelingen. Burgemeester Bilke van Kolm is schrokken van wat er gebeurd is. Ik denk dat we heel Nederland wel daarover wat schrikt, want het jouw toch al weer extra beweging die jullie hebben het wollen. Zijn collega apotheker van Zuidwest-Friesland had deze schrik net. Hij maakt het meer zorgen over hoe de landelijke politiek met dit onderwerp omgaat. Ik ben wel schrokken van de politieke kanteling die in ons land nou aan de gang is. Want wij moeten natuurlijk wel de holle erbij horen. Het is een opvang van mensen die dat nedergaan. En daar wil ik het even politiek bij litten. In Kolm worden een lietse 100 vluchtelingen opvangen. In Warkum binnen meer dan 140 mensen onderbracht. Ze vielen haar veilig. Maar volg je het nijs hoe de toenemende spanning liep als in Woerden op de voet. Ik ben heel erg up-to-date, want ze hebben al een iPhone enzovoort mee. Dus ze weten vrij snel direct alles. Je houdt wel een beetje onrust, maar wij houden ook gesprekken met hun, heel bewust. En dat we ze denken geen net dingen doen die een beetje een soort chainreactie opwerpen kunnen in hun cultuur, maar ook in onze cultuur. Want dat kan naar wat chainharden werken. En daar ben we echt maar importeren, in groepsgewijs, maar de tolken. En ik moet zeggen, wij hebben een voorbeeldige groep, ben ik heel opgeleid, dus die snappen dat. Beide burgemeesters denken de beveiliging van de sporthal goed op orde te hebben. Ja, wij doen ons uiterste best om die grondcheck te jan. En nota is het dat ook blikken dingen, dat de maatregelen die wij nemen, dat genoeg is. We hebben constant beveiliging, 24 uur aanwezig, ook vanwege de mensen zelfs, maar ook van eventueel naar boeten en de directe omjouwing. En mocht er iets gebeuren, dan zijn wij erop voorbereid. Het Rode Kruis had het duistere zorg over de vluchtelingen. In de sporthal wacht je de mensen onze vreed verhuisje kennen naar het WTC in Ljouwert. En daar zullen ze januari blijven. In totaal worden in het WTC 600 mensen ontvangen.